Meer dan 800 supporters binnen benijd wat het jonge team van VC Snits Sjenlitte kent in de Italiaanse topvolleyballers van Casalmaggiore. Full profs met 4 spelers van haast 2 meter, zonder geen moeite hamatten met de jonge, lietsere amateurs uit Friesland. Nou ja, je verwacht dat zij gewoon de sterkere partij zijn in dit verhaal. En als we dan vanmorgen de hal in kwamen en dan zien we ze en dan kijken we allemaal zo tegen ze op en denken we, dit wordt wel een hele lastige pot voor ons. Maar als je dan ziet wat we neerzetten, dan ben ik wel super trots op dit team. De eerste set gaat naar Casalmaggiore met 25-18. Maar in de tweede set gaat het een stuk beter. De nog maar 16-jarige Hester Jasper timmert een soort punten binnen. Snits komt Jochen Fjouwer voor en een stunt liek het in de maak. Maar de Italianen knokken weer om. Nee, 23-23. Toch komen de Snitsers op setpoint via Paula Boonstra. Coach Cristiano Lucci wordt even zenuwachtig. Maar ging gerecht ziek. Zijn team pakt de tweede set met 26-24. Sneuverliers, maar ik Snits liet zien dat ze volleybalje kennen. Ja, ik denk dat we zeker ons niveau hebben gehaald en ook wel in momenten boven onszelf zijn uitgestegen. En jammer van die tweede set dat we die dan niet gepakt hebben. Maar ja, ik denk dat hun toch wel een paar maatjes te groot zijn. Letterlijk en figuurlijk binnen de Italiaan een maatje te grut in de tweede set. 24-14 betekent dat VC Snits een eigen hoers verliest met 3-0. Een terjochte nederlaag, maar het vertonende spul biedt een soort perspectief van de toekomst. Voor ons gevoel zegt het wel dat we gewoon hier hebben gevochten voor wat we waard waren. En dat we wel echt gewoon een hele knappe pot hebben gespeeld tegen een heel goed team. En als je dit neer kunt leggen met deze energie en met de vaardigheid die we hebben, en vooral in het aanvallende deel en in het pasende deel. En dan kunnen we in de Nederlandse competitie ook iedereen aan.